wat voor school je lesgeeft en welke groep? Oké, ja, mijn naam is Onno Visser. Ik geef les op de Sint-Jan in Amsterdam-West en ik geef les aan groep 8. Je had een les over het weer voorbereiden. Ja. Weather report for this afternoon. We have some beautiful weather, 36 degrees in the north, going to 40 degrees in the south, with a very light breeze coming from the southwest. This is just a very short example, but in this lesson that we're going to be creating for you guys, the children themselves will create a weather report, but then slightly different in extreme weathers. Each kid will have a certain weather condition, whether it be a blizzard or a huge hurricane. They dive into it. They will look at different words related to these different kinds of weather. They will use their home language to bring those different words home, translate it back into their mother tongue or whichever language they prefer, and the end result is that they will be creating their own weather report. We will be uploading a lesson cycle, and this is just lesson 1, in which they meet the different kinds of weather that you could report. They will look at different kinds of weather reports from all sorts of different languages and see what the patterns are. And then in the end, by lesson 4, they will have created a weather report just like I did. Nou, in het kader van taalvriendelijkheid en de meertaligheid vind ik het belangrijk om lessen te ontwerpen die eigenlijk breed zijn, die je breed kan insteken. We hebben in mijn lessenserie hebben we een weerbericht laten maken. De kinderen moesten onderzoeken welke type weer er zijn, welke kenmerken eraan vasthangen en dat vertalen in hun eigen taal. En wat dan het mooie is van zoiets als het maken van een weerbericht, is dat er geen goed of fout is. Maar je hebt een weerbericht dat beter gelukt is dan een andere. En omdat ze echt hun eigen taal moeten produceren, kunnen ze zelf ook een soort van de route er naartoe bepalen. Dus in mijn lessen structureer ik niet dat ik zeg van hey, zeg het nu eens in het Turks, en zeg het nu eens in het Berbers, zeg het nu eens in het Duits. Maar het is meer van hey, onderzoek nou eens in je eigen taal, kan ook in het Nederlands zijn. Hoe wil je dit zelf gaan verwoorden? En ik denk dat als je dat soort opdrachten maakt, waarin er niet één soort van eindproduct is wat goed of fout is, maar juist waar veel ruimte is voor leerlingen om hun eigen taal te gebruiken, dan komt die meertaligheid en taalvriendelijkheid vanzelf. Welk taalvriendelijk element je dan erin hebt gestopt? Ja, ik denk dat je het eigenlijk met alle type opdrachten wel op de een of andere manier kunt koppelen. Ik ben een heel groot fan van schrijfopdrachten bijvoorbeeld. Puur omdat je dan kinderen ze moeten wel op een of andere manier moeten ze er wel komen. Ze moeten het wel produceren. Dus ik heb een hekel aan die ja-nee antwoorden, ABC'tjes bijvoorbeeld. Dat is gokken, dat heeft helemaal niks met taal te maken, denk ik. Ik probeer echt wel ook, zeker voor de klas heb je taalmethodes bijvoorbeeld. En je zal altijd bepaalde lessen volgen. En dat doe ik ook gewoon. Alleen ik probeer dan wel altijd na te denken of ik een soort van eindproduct kan bedenken met ze, waarin ze dus wel wat breder hun taal moeten inzetten. Dus bijvoorbeeld mijn duo is op dit moment bezig met, we zitten in het thema de buurt. En dan moeten ze gewoon dingen over de buurt omschrijven. Maar ook hebben wij een koppeling gemaakt met het maken van een formele brief. Waarin je eigenlijk moet adviseren over de buurt. Dus ik wil iets veranderen in de buurt. En dan gaan we even kijken. We sturen een brief naar de burgemeester, zeg maar, bij wijze van. Ja. En ook zoiets is gewoon vet concreet. Je schrijft een brief aan de burgemeester om iets te veranderen. Maar de route er naartoe kan je natuurlijk op 1001 verschillende manieren invullen. Even kijken, het specifieke doel. Er zijn natuurlijk zoveel doelen waar je terloops die je even aanraakt. Maar je doel is natuurlijk altijd taalproductie en zeg maar het verwoorden of het vormen van dingen om je heen naar iets wat je zelf dan kan maken. Dus het weer zie jij elke dag en en het weerbericht zie je misschien ook wel eens soms. Dat is allemaal passief. Maar doordat je ze eigenlijk dwingt om zelf eens een keer een weerbericht te maken, kom je er pas achter hoe moeilijk het is. En dan heb je heel veel doelen die je aanraakt. Dus hoe verwoord je wat je ziet? Hoe geef je het weer? Hoe structureer je het? Hè? Want je moet het ook weer uitleggen in verschillende stappen als het ware, om het begrijpbaar te maken.
Je moet nadenken over welke woorden je gebruikt. Dus informeel of juist formeel. Je hoogste doel is natuurlijk altijd de communicatie. Hè? Dus het communicatiedoel is dat je uitlegt, je geeft informatie over het weer. En dat kan op een hele goede manier of misschien een mindere manier. En dat moeten ze zelf een beetje gaan ontdekken. Dus ik denk niet dat ik één specifiek doel voor ogen heb, maar altijd het hoogste doel, dus die communicatie, probeer ik te bereiken. En de weg ernaartoe, daar zit al zoveel doelen in verstopt. Leren is natuurlijk dat je die lessen maakt ook voor andere leerkrachten en andere docenten. Wat wil je dat anderen hier uit jouw les meenemen? Wat ik vooral wil, kijk, mijn les over het weer is één les die breed is, die je op allemaal verschillende manieren kan invullen. En zo hebben we in het hele Leary-project heel veel lessen gezien die heel breed kan invullen. Dus ik denk de methodiek die ik gebruikt heb, dat je gewoon opbouwt naar het maken van iets, echt wel concreets. Of dat nou het weer is of een heel ander onderwerp. Daarin kunnen kinderen al zoveel creativiteit kwijt, dat ik denk, andere leerkrachten moeten het gewoon een keer proberen. En dan zullen ze zelf wel ervaren dat er gewoon heel veel taalproductie ontstaat. Even dat je het had uitgeprobeerd, dus dat je met je leerlingen aan de slag bent gegaan. Ja. Dan ben ik heel benieuwd hoe dat ging, wat jouw ervaring is of wat hun reacties waren. Nou, het grappige is dat ze in het begin niet echt vinden dat het een moeilijke les is. Dus dan denken ze, dat doe ik toch gewoon even. Dan ben je er echt wel 2-3 weken mee bezig. En in die 2-3 weken heb je altijd kinderen die na 1 dag al zeggen van ja, klaar. En dan hebben ze in 1 minuutje wat in elkaar geflanst. En het grappige is dat ze na die 3 weken er toch echt wel achter gekomen dat het best wel moeilijk is. En daar kom je eigenlijk pas achter als je ze met elkaar gaat vergelijken, maar ook met die kinderen dan zelf. Dus ik heb dan met een paar kinderen zo'n weerbericht waarvan ik dacht, dit kan nog veel beter. Ben ik gewoon weerberichten van andere kinderen gaan laten zien. En dan zie je hoe groot verschillen zijn. Maar geven ze ook meteen weer input van, wacht even, het kan nog beter. Dus de eerste reactie, als ze het niet gewend zijn dit soort lessen te doen, is dat ze denken, maar het is toch helemaal niet zo moeilijk. En aan het eind van de rit kom je er eigenlijk achter dat zo'n brede opdracht juist wel moeilijk is. Ja, maar dat het dus ook een proces is dat ze elkaar ook weer van elkaar kunnen leren in die weken. Ja, zeker. Maar het is ook wel een proces wat lastig is voor sommige kinderen. Want sommige kinderen die hebben echt een soort van muur van dit is wat ik kan. En dit vind ik prima zo. En ik hoef ook niet nog moeilijker te maken. Dus het is wel moeilijk om met die kinderen het een beetje te doorbreken. Omdat zij het hogere doel van het stukje communicatie natuurlijk niet... tenminste, dat is mijn invulling hoor. Maar ik denk dat ze dat hogere doel niet helemaal het nut ervan inzien. Denken van, wat heeft het nou voor mij nu voor zin om een weerbericht te maken? Ja. Maar toch merk je dat soort kinderen wel, als ze eenmaal voorbeelden zien van anderen... toch een beetje denken van, wacht even, ik kan wel wat beter dan dit. Ja, het is ook een beetje of noem je dat nou, maatwerk. Bij 1 kind heb ik hem bijvoorbeeld gewoon even voor de klas gezet. Van, geef jouw intro eens eventjes. En dan gaan we gewoon tips en tops geven. Ik weet dat dat heel goed werkt bij dat kind. Want dat is gewoon een soort van motivatie die voor hem werkt. Maar dat zou ik niet bij iedereen doen. Dus het kan zo zijn dat je hem toch even laat presenteren. Voorbeelden laten zien. Ik heb het ook met z'n tweeën uitgespeeld met een ander kind die het dan wel weer wat spannender vindt. Dus dat we gewoon met z'n tweetjes het gingen doen. Dus zo probeer je eigenlijk iemand steeds een beetje een duwtje te geven. Zodat hij het net weer even wat beter doet. Maar het blijft maatwerk. Plus het blijft voor sommige kinderen ook lastig om zo'n bredere opdracht te hebben. Dus ik heb bijvoorbeeld wel dan echt met sommige kinderen gezegd van jij moet echt een script gaan schrijven. En ik wil dat je begint met een inleiding, dan wat daarna. En bij andere kinderen was ik daar wat makkelijker in. Dus er zijn wel echt stapjes die sommige kinderen moeten zetten om bij zo'n eindproduct te komen. Dus je moet, omdat je een brede opdracht geeft, ook nadenken dat je voorbereiding breed moet zijn. Dat je echt op elk niveau, op elk moment een kind kan geven wat hij nodig heeft. Ja. En heeft het daarna, het uitproberen, heeft dat nog effect gehad op hoe je je lessen daarna hebt vormgegeven?
Ja, altijd wel. Ik denk zeker, eigenlijk mijn grootste leerpunt uit deze was eigenlijk wat ik net uitlegde. Dus als ik een les geef en ik heb 3 stappen in mijn hoofd, dat het kan zijn dat sommige kinderen al aan stap 3 toe zijn, terwijl de rest nog bij stap 2 zit. Dus dat ik echt van tevoren eigenlijk al alle stappen paraat moet hebben, zodat ik ze meteen de volgende stap kan geven. Ja, het is echt differentiëren, op maat maken. Ja, zeker. Ja, maar ook het durven om flexibel te zijn en ook het durven om het gewoon breed te houden. Dus het is ook af en toe prima dat kinderen een beetje zelf hun eigen draai eraan geven. Kijk, mijn doel is dat ze gewoon dat ze tot taalcommunicatie komen. Dus als dan kinderen een beetje hun eigen draai eraan geven, eigen spin, dan vind ik dat prima. Wat voor les die jij hebt geleerd uit het project zou je willen delen met andere leraren, leerkrachten? Even kijken. Het waren natuurlijk heel veel leuke lessen. Maar er zat er eentje tussen met kunst. En dan het maken van een rap rondom verschillende kunstenaars. Die vond ik echt wel heel tof. Omdat het is ook weer zo'n brede opdracht waarin ze echt een beetje een eigen ei kwijt kunnen. Wat ik er ook wel mooi aan vond was dat ze het ook wel in tussenstapjes deden. Dus je had zeg maar, de taalproductie op verschillende niveaus. Dus ze moesten eerst die rap uitschrijven. Ze moesten eerst kijken naar die kunst. Ze moesten eerst die kunst beschrijven. En aan het eind dan weer de rap maken. Dus dan heb je echt op verschillende niveaus taalproductie. En dan heb je ook dat kinderen die misschien op een bepaald onderdeel van de taal beter zijn, geef je die ook echt wel ruimte om dan op dat onderdeel uit te blinken. Dus dat vond ik echt wel een hele toffe. Wat ik ook wel vet vond überhaupt, was dat bijna alle lessen die hielden er echt rekening mee dat je woorden die je gebruikt wel echt even moet toelichten. En soort van, de concepten moet je heel goed aanleren. Dus er was ook die ene les over elektriciteit, wat ik net al over had je dan dat ze echt elk concept gewoon even gingen uitwerken in een eigen taal. Van wat is nou, hoe noem je het ook weer, plus en min polen, geloof ik. Wat is dat nou precies? En wat betekent dat nou precies? En dan ook echt helemaal dat begrip centraal stellen. En dan pas door naar de volgende stap. Dat vond ik ook wel tof, dat je af en toe denkt van, misschien ga ik te snel met mijn les. We moeten even een stapje terug doen van, wat ben ik nou eigenlijk aan het lesgeven? Welke woorden heb je voor nodig om dat te kennen, te kunnen? En kennen leerlingen dat wel? Oh ja. En is er ook iets, je hebt natuurlijk ook schoolbezoeken gehad, maar het is ook samenwerking met leerkrachten over de grens heen. Heb je daar iets van geleerd en zou je daar iets van willen delen met anderen? Wat ik er sowieso van heb geleerd is dat leerkrachten eigenlijk in elk land toch wel tegen een beetje dezelfde uitdagingen aanlopen. In dit geval was het project natuurlijk voornamelijk rondom taal. Dus ik heb echt wel gemerkt dat alle leerkrachten toch op de een of andere manier proberen om die taal zo goed mogelijk te laten beklijven bij kinderen. En dat ze dan echt wel tegen dezelfde uitdagingen aanlopen. Van hoe zorg ik ervoor dat elk kind altijd alle woorden goed begrijpt. En wat ik daarvan wel wil delen met de rest. Sorry, wat was je vraag precies? De tweedelig. Dus wat heb je geleerd? Dus dat is dat. En wat zou je daaruit willen meegeven bijvoorbeeld aan andere leraren of aan beleidsmakers of aan bestuurders? Nou dat eigenlijk enerzijds dat de good practices er al lang al zijn. Dus dat je echt niet alleen staat in deze discussie. Je denkt soms dat je binnen je eigen school, binnen je eigen klas misschien wel hele specifieke problematiek hebt, maar dat het vaak toch wel op de een of andere manier op hetzelfde neerkomt. En dat alle leerkrachten in heel Nederland, maar misschien ook wel daarbuiten, trouwens daar ben ik achtergekomen, ook daarbuiten, vaak dezelfde problemen hebben, maar daarmee ook hun eigen oplossingen al hebben bedacht. Dus ik denk echt wel dat we door het delen van dit soort ideeën, lessen, problemen, dat soort zaken, dat je daarmee het lesgeven wel gewoon van elke school eigenlijk beter maakt. Anderzijds is het ook dat ik denk dat het heel belangrijk is om te blijven communiceren met bijvoorbeeld collega's.
Want je merkt heel gauw dat als je simpelweg praat over je lessen, en soms even wat kritischer dan normaal, dat je dan opeens heel veel problemen of heel veel dingen echt tot de essentie kan terugbrengen. Want wij hebben hier gemerkt, we gingen natuurlijk op die uitwisseling met meer dan 20 leerkrachten. En je merkt dat je zo in een stemming zit waarin je continu eigenlijk met elkaar praat over onderwijs. Dat je echt wel tot de kern van goed onderwijs komt. En het zou het zou heel waardevol zijn om dat binnen elke school te hebben. Zo'n cultuur waarin je dus echt continu praat over het onderwijs. En dat je niet op je eigen eilandje blijft. Want soms denk je, de oplossingen liggen ergens ver over de grens. Maar het kan ook gewoon je leerkracht naast je in het lokaal zijn. Die ook zo'n probleem heeft. Maar je moet het wel vertellen. En het moet wel open en bloot zeg maar, op tafel gegooid worden. En het moet ook wel soms kritisch gewoon bekeken worden. Van heb ik mijn les wel goed voorbereid bijvoorbeeld? Heb ik wel goed nagedacht over alle leerlingen? En soms kom je dan achter dat misschien wel het probleem was. Van dat het net bij die ene leerling niet aanslaat. Nee, is er één element wat natuurlijk ook altijd terugkomt binnen het project. Is de digital tools. Welke heb je gebruikt? En gebruik je nu ook meer na die paar dagen of die teacher workshops? Nee, ik gebruik niet meer. Maar dat is ook wel bij mij meer een praktisch dingetje, want we hebben gewoon niet zo heel veel laptops. Maar nee, ik gebruik niet meer. Maar wat ik wel doe, is ik heb natuurlijk al die digitale middelen heb ik doorgespit. En ze proberen natuurlijk allemaal wat te bereiken. En ik moet zeggen, wat sommigen echt proberen te bereiken, heb ik me draaien gegeven en dan fysiek wel gedaan. Ja. Dus bijvoorbeeld die digitale tools zijn fantastisch om voorkennis te activeren. En om te toetsen of leerlingen het begrijpen, ja of nee. En dat heeft mij wel tot het denken gezet van, ik kan eigenlijk elke les even aan het begin alvast een paar vragen stellen, laat ik ze gewoon opschrijven. En aan het eind checken van, snap ik het nu wel of niet? Dus wat die digitale middelen proberen te bereiken, dat heb ik dan wel meer geïntegreerd. Ja, mooi ook wel.